weken bezig heb ik gehoord. Ik zou zeggen, geef ze dan ook zo dadelijk een daverend applaus. Maak ze niet te zenuwachtig, maar moedig ze goed aan. Het is gewoon schitterend. Ik vind gewoon magnifiek. Ik ga eens eventjes kijken. Hoe is uw naam? Hallo. Hallo, hoe is uw naam? En doe jij graag mee aan het dansatelier? Je mocht ook door de micro iets zeggen hoor. Volgens mij zijn jij niet een artiest. Je kunt beter dansen dan spreken, denk ik. Niet? Ja? Hè? Maar jij hebt ook zo'n mooi visje aan, hè? Amai, zeg. Oh, en een knappe gast. Alles goed? Hoe is uw naam? Mathieu? Mathieu, jij gaat dat goed doen, hè? Ja, hè? Oh, nou, jij ook. Hoe is uw naam? Hoe is uw naam? Oh, maar jij volgens mij moet... Oei, ze zijn hier allemaal echt op naam hoor, de numerootjes. Oh, dat is het. Ik vind gewoon, mensen, dat is toch gewoon schitterend, je moet zien hoeveel dat hier zijn. Pas begonnen en direct mee op het grote podium. Oei, maar u bent wel, volgens mij bent u wat groot uit. Oei, daar aan de overkant ook nog zien. En wat is dat een visje? Heb jij zo'n mooi visje? Nee. En hoe is uw naam? Jade. Jade. Oh, Jade, na Jana. En uw collega aan de overkant? Nele. Nele? Gaat jij dat hier goed mee in de goede banen leiden? Maar jij doet ook zo geen visje? Nee? En wat is uw stickertje? Nele, heb jij een stickertje? Dag Nele. Nele, zijn dat uw vriendinnen daar op de eerste rij? Oké, Nele, prachtig jong. Zeg, we zijn wel met heel veel hè. Hola, dag lieve dame. Oh man, je hebt tatoeage op uw arm. Je hebt al een echt tatoeage. De smurf. Gaat hij je helpen? Ja, hè? De smurf gaat je helpen, hè? Nee, gaat hij de smurf niet helpen? Je zit gewoon snottenbellen te eten op dat podium. Wat verdik je dan? Ja. Nog een stickertje bij? Nee, nog een stickertje. Volgens mij. Wat denkt u? Ik denk dat ze er klaar voor zijn. Zijn wij er klaar voor? Ja! Roep nog eens een keer, zijn we er klaar voor? Ja! Laat ons starten! Hangen er slingers
Een daverend applaus. Wacht. We gaan hier nog even... daverend applaus voor de kindjes die juist gestart zijn. Prachtig. Gaan we terug opnieuw doen? Ik vond het gewoon prachtig hoor. Je hebt dat schitterend gedaan. Maar zeg, je hebt zelfs groene nageltjes. Speciaal voor vandaag. Groene nageltjes. Was het in orde? Het was prima in orde, maar nu is het omkleden voor het volgende dansje. Dus dan moeten we dat heel eventjes opvullen. Oké, we moeten het eventjes opvullen met wij zelf of een van die dansers? Nee, wij zelf? Oké, dan zal ik eventjes gebruik maken voor jullie toch te bedanken om aanwezig te zijn, te wachten, maar ook Vank.